afgerond. In de bands van Nick Cave vielen bassisten dood neer op het podium. Ja, dat vonden wij nou cool. Ja, dat waren tenminste echte ruige jongens. En die Nick Cave, man, met dat woeste haar. En als hij dan in Paradiso, ik heb zoveel optredens van die man gezien. Als hij dan weer, wauw, zo op zijn knieën neerdenderde en schreeuwde en tierde en raasde. Als een soort dronken kapitein op een piratenschip in een rare, duistere film. Wauw, die vond ik cool, man. En ik heb Nick Cave geïnterviewd. Eigenlijk heb ik Nick Cave geïnterviewd voordat ik Billy DeVille interviewde. Dat was mijn eerste rock'n'roll interview. Mijn echte eerste rock'n'roll interview. Met knikkende knietjes. In de Vredenburg. Utrecht. Vlak voor een optreden met mijn zusje als fotograaf erbij. Nick Cave had een reputatie. Hij haatte journalisten. En hij deed geen moeite om dat voor mij ook te verbergen. Hij speelde mij met mij zoals een kat met een muis. Hij liet me alle hoeken van de kamer zien. Maar ik kreeg wel een mooi uur op mijn bandje. En het interview werd gepubliceerd in een gezaghebbend weekblad. En ik weet nog dat ik heel trots was, want boven dat artikel stond Nick Cave, dubbele punt. Elk optreden is voor mij weer een surprise party. Maar dat vond ik leuk. Maar wat ik nog veel leuker vond, was dat eronder stond in hele kleine letters. Ja, Boots is freelance journalist. Dat was ik. Ja, dat was ik. Had ik toch maar mooi voor elkaar. Anyway, jaren later zou ik die Nick Cave dus nog een keer tegenkomen. Het zat zo, Cave had een boek geschreven. Ja, die rare junk die had tussen alle bedrijven door met de injectienaald in zijn arm en de maffe wijven in Berlijn in allerlei kraakpanden liggen neuken. Maar had ook nog kans gezien om zo'n dik boek te schrijven. Het heette The Ass Saw the Angel. En het werd in het Nederlands vertaald en Cave, zijn uitgeverij, had bedacht dat het dan leuk was om dat te presenteren met voorlezen. En zou het dan niet leuk zijn als er ook een etentje aan vast zat. Een etentje met prominente mensen uit de Nederlandse rock scene. En daar hoorde ik nog niet bij, maar Lotje IJzermans wel. En Lotje IJzermans zei tegen mij, Jaap, heb je geen zin om mee te gaan uit eten met Nick Cave? Uit eten met Nick Cave of zo? Ja, jij kent hem toch ook? Nou ja, kennen zij, kennen. Eén keer. Kom mee, gezellig. Nou, gezellig was niet echt het woord wat van toepassing was op dat etentje met Nick Cave. Nee, ik weet niet of jullie dat wel eens hebben meegemaakt, maar mensen beginnen altijd heel spastisch te doen, of vaak, niet altijd, maar vaak heel spastisch te doen als ze bekende mensen een kamer binnenkomen. Heb je dat wel eens meegemaakt? Wie heeft er iemand wel, zeg maar, in de nabijheid verkeerd van een beroemdheid? Je mag het echt zeggen, hoor. Ik had laatst iemand die had Daan Schuurman. Die zei dat alle mensen in de buurt van Daan Schuurman meteen helemaal raar gaan doen. Ja, is ook een vorm van beroemdheid. Anyway, dat gebeurt. Jij, durf je het? Mag, hoor. Ja, ik ben onmiddellijk nieuwsgierig. Vertel. Nou, in ieder geval de hering in Herman Brood als bartender in Den Haag. En merkte je dat mensen dan ook maf begonnen te doen op het moment dat zij in de buurt waren? Ja, absoluut. Ja, absoluut. Ja. Iedereen begint spastisch te doen. Nou, dat was bij Nick Cave met dat eentje natuurlijk geen enkele uitzondering. Het was helemaal niet gezellig. En ik heb het in mijn boek proberen op te schrijven. En naderhand dacht ik, ja, het is wel leuk in proza, Jaap. Maar eigenlijk moeten we hier bij de poëzie in roepen. Dus dit gedicht gaat over dat etentje met Nick Cave. En dat heet Koning Cave. Maak plaats. Maak plaats. Hier komt Koning Cave. Laat de koning door. Maak plaats. Hij heeft platen gemaakt. Hij heeft boeken geschreven. Hij heeft drugs gebruikt. Hij heeft talent. En hij heeft een humeur. Hier komt Koning Cave in zijn lange zwarte jas. In zijn mooie zwarte pak, op zijn strakke zwarte schoenen, zijn ogen stralen als kolen. Maak plaats, maak plaats. Iedereen zwijgt, schuift opzij, alle ogen in de kamer zijn op hem gericht, terwijl die cadeaus minzaam in ontvangst neemt. Koning Cave vraagt om een sigaret en wel 20 pakjes ritselen. Een paar seconden later verschijnt er een aureool van vuurtjes om zijn hoofd. Ook mijn Zippo zit erbij. Knikkende knieën, kloppende harten, vochtige poesjes, de dienstbaarheid is kortom groot. Een lakei gaat ons voor naar het restaurant. Het is een bespottelijke vertoning. Wij met z'n allen in een sliert achter de koning, die zich waarschijnlijk ook de hele tijd afvraagt wat die rare schare achter hem moet. Maar ja, wat moet, dat moet. Zo zijn de rock'n'roll rituelen. Wij eten in stilte.
Niemand durft echt iets te zeggen of te vragen. Je hoort alleen de plichtplegingen en het knagen. Ach, het zout. Koning Cave eet weinig en hij zit slechts te staren. Af en toe wat wijn en onrustige gebaren die verraden dat hij eigenlijk ook verlegen met deze situatie is. Want het is geen kattenpis dat die rock'n'roll koning is. Dan verbreekt hij plots de stilte. So, and how are you doing these days? Vraagt hij een van ons, een vrouw. De vraag tolt als een handgranaat zonder pin op tafel. Alle vorken en messen stokken, wat doet ze nou? Lang kan ze niet wachten met haar antwoord, dat is niet zoals het hoort. Fine, brengt ze uit. Good, zegt koning Cave. En dat was dat. We hebben de maaltijd gelukkig tot een goed einde gebracht. Nou, dan volgt nog de lezing, het signeren, het knikken, likken, buigen, rennen, draven, vele keren. Er is applaus, er is drank en er is doop. En dan geeft iemand koning Cave zijn jas en gaat hij weer zoals hij gekomen was. De koning gaat, maak plaats, maak plaats. Laat de koning door. En zeg vaarwel tot koning Cave. En ik kijk hem na. Zijn lange jas fladdert op de gracht. In het donker lijkt hij even groot en zwart als de andere wandelaars in de nacht. En dan verdwijnt hij om de hoek en valt het doek. Ik schrik wakker uit de betovering van zijn duistere schittering. Of was het andersom? En scheen Nick Cave niet op ons of op mij, maar heb ik hem steeds verlicht, zoals eerder op de avond, met mijn Zippo vlak voor zijn gezicht. Dankjewel.